L'amour, amore, love, liebe, de liefde. Wat is er nou mooier dan verliefd zijn, dingen voelen, elkaar aanraken en samen oud worden? Het is bijna Valentijnsdag, iedereen voelt de kriebels in zijn buik en niemand wil deze dag alleen zijn. Allemaal goed en aardig en leuk natuurlijk die stelletje, maar hoe goed kennen die elkaar nou echt? En precies dat gaan wij vandaag uitzoeken in Amsterdam, the city of love. Can you feel the love? Jullie zijn een stelletje. En denken jullie dat jullie elkaar goed kennen? Ja, ik denk dat ik hem wel ken. Kennen jullie elkaar een beetje? Ja. Ja? Dat hopen we wel, ja. Oké, dan krijg jij deze koptelefoon op. Wat is de datum dat jullie verkering kregen? 10 november 2021. Maart 1969. Op 25 augustus. Wanneer ben je jarig? 15 november. 25 oktober. 5 juni. 5 juni. En hoe drink je koffie? 2 zoetjes en een beetje melk. Alles daarin, alles daarin. 3 schepjes suiker en een beetje melk. Erg concreet antwoord, dankjewel. Wat is de naam van je ex? Ik heb geen ex. Nou, gevoelig. Meest recente ex. Nou, Jobby. Indy. En hoeveel bedpartners heb je gehad? 7. 1. Ontelbaar. Nee, weet ik niet. Nee, dat weet ik niet. En een schatting, zijn het er 10 of 20 of 30? Doe maar 5. 5. Oké, dan houden we daarop. Denk je dat ze die vraag kan beantwoorden? Ik denk het al. Wanneer is hij jarig? 5 juli. 5 juli? Juni, sorry. 15 november. 25 oktober. Wanneer kregen jullie een relatie? Wat was de datum? 25 augustus. 9 november. Zit ik fout? Was het niet goed? Het is 9 november. Nee. Wow. 10. Nee, het is 9. De datum, jezus, dat zeg je wat. 70, ja, in het jaar 70, maar de datum, nee. 1969. Gaat een lampje branden? Ja, zo ongeveer was het wel, ja. 69, 70. Hoe drinkt hij zijn koffie? Ja, 2 zoetjes en dan melk erin. Toch? Ja, oké. Met melk en suiker. Ligt eraan, maar ja, een beetje melk en veel suiker. Hoeveel schepjes? 3. Dat is ook weer goed. En wat was de naam van zijn meest recente ex? Nou ja, ex. Hij heeft er in ieder geval iets mee, eventjes gaan. Het is nog niet de echte ex, maar ik geloof iets van Beb of Nel of iets. Ik weet niet. Nee, geen idee. Jopie. Oh ja, Jopie. Oh jee. Die heet ze niet. Indy. Indy. En hoeveel bedpartners heeft hij gehad? 6. Ja, je zit wel in de buurt. 7. Ja. Wil je ze even opnoemen? Nee. Ga je. Nou, het zal er misschien... Als ik, dan zeg ik te ruim was. Wat ik weet. 2, 3. 5 heb ik gezegd. Oké. Ja, maar die weet ik dan niet, hè? 1. Nou, jullie hebben de test gewoon volledig gehaald, want ze wisten alles van elkaar. Nou jongens, gaat vieren. Ja, dat gaat helemaal goed komen. Ja. We gaan gewoon door. Ja. Dank jullie wel. Nou Max, wat vond je van alle lovebirds die we vandaag gezien hebben? Ik denk dat mijn roos dat het beste aangeeft. Liefde vergaat nooit. En we hebben zoveel mooie stelletjes gezien. Ja, en ik voel het bijna in mijn buik en op mijn huid. Want net als regen is love in the air vandaag. Oh, wat is dat mooi gezegd, Ralf. En ik wil iedereen ook een ontzettend fijne Valentijnsdag wensen. En ik zeg één ding. Let's feel the love together. Yes.